Nou, de Wolf Lokwenske. Ja, dankjewel. En Ja. hoe bijzonder is dat om tegelijk met de koningin hier niet te wijzen? Heel bijzonder nou, heel bijzonder. Want de meesten hebben dat dus net. Maar heb je nooit eens wat speciaals gekregen of van de autoriteiten? Of dat je hem tegelijk hier die wint? Nee, ja, een tientje heb ik toen eens een keer gekregen. Zo, Een tientje, hoe zit dat? Ja, nou, wij kregen een bericht van Alkmaar. Nou, dat is toen een tientje. Waarom in Alkmaar? Ja, juist. Nou, dat was een bank die hier dat dient. Die vond dat wat bijzonder, denk ik. Voor alle Maar- mensen die tegelijk hier die wint. Nou ja, als die oren het kregen, dat weet ik net. Maar wij kregen het al. Ik heb het net meer. Het is al bruut. En er zullen ook wel verschillende cadeaus wezen. Wat de jou eens kregen? Dus een nieuwe elektrische fiets kregen. Want jij bent een fanatiek fietser. Nou ja, ik mag graag fietsen. Ja, ik fiets zo wat. Gemiddeld zo'n 6 stoot in het hier. Zo. Minimaal. En hoe kom je aan die foto? Nou, die foto die heb ik toen gekregen toen ik Santje in geworden ben. Ja? En toen had de hele reportageboel stond bij u achter huis. Toen was er ook al een reportage maken met jou. Ja, maar dat kwam toen helemaal uit Hilversum bij. Oh. En dan weer Arie Kleijer, dat weer de reporter, die er weer erbij. En die had jou die foto, jong? Ja. De Koninginnenvereniging doet niks speciaals op deze dag. Je bestuurt wel een kaartje, toch? We sturen wel altijd een telegram. Maar dat wordt wel een speciale Koninginnedag. Op zich volgen we wel het programma wat we ooit doen. Alleen we zetten er toch wat meer aandacht aan Jan. Het is een heel mooie, leuke persoonlijkheid. Heel warm. En dat kon je ook vernemen bij haar bezit. Dat konden wij ik vernemen en met name achteraf hebben we nog een naaizithand. En ja, toen hebben we toch heel leuk maar praten kunnen. Dus dat is wel een indrukwekkende dag op zich. En ja, dat is het ultieme wat een koninginnenvereniging dan beleven kan. Je bent een koninginnenvereniging. Het is wel altijd zo dat het altijd een koningin is. Nou, en net altijd een koning. En ja, Maxima wordt dus niet koningin. Dus op zich is er niks mis mee om de naam te horen, zoals het nooit is.